Goedemorgen. De vraag wordt wel gesteld, wat vies het lekkerste eten? Nou, meestal zeg ik dan macaroni. En dat is ook zo. Totdat er een bepaalde periode ontbreekt. En dan denk ik van, nee, het is geen macaroni, het is wat anders. Skippertjes. Ja. Misschien zijn er zelfs mensen die het net kennen. Nou, ik vind het lekkerste wat er is. Wat peper en zout. En de productie van die skippertjes, dat zou je in deze vlog. Dus ik ga naar Kalmta. En dat zullen we hoe de skippertjes maken wordt. Nou, hopelijk maak ik nog een stukje proeven. Vast hoor, ja. Maar dat zullen we dus na de intro. Dan gaan we naar Kalm. Tot zo. We gaan op pad, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je bent joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. We gaan op pad, Mijkes Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je bent joggen. We hebben alles in de kastjes. Nou, we zijn er. Kalm. En hier gebeurt het. Het busje staat al klaar. Nou, we gaan naar binnen. Goedemorgen, we beginnen voort. Oh, Benno, welkom. Ja, dankjewel jongen, dankjewel. Oh, het is hier ook nog lekker warm. Ja, lekker warm, Benno. Ja. Nou, de skippertjes, ik heb van de morgen had ik de intro al even dingen. Oké. En daarbij ga ik zeggen dat macaroni eigenlijk mijn favoriete eten is. Maar Ja. eigenlijk skippertjes nog lekkerder. Nog lekkerder, hè? Ja, en dat meen ik ook nog serieus. Nou, ik kan me wel op je vaststellen, ja. Ja, hè? Ja. Want hoe lang doet dit al? Ik doe dit nog 4 jaar, maar dus hij de mem, die had dit altijd al in. Oké, En die had dit wel 44 jaar in. alsjeblieft. En altijd Ja. onder dezelfde namen? Altijd onder dezelfde naam. Ja, want dit logootje, dat is wel heel erg bekend. Ja, altijd hetzelfde logootje. Oké, gewoon. ja. Ja. En je hem lezen in verschillende winkels, hè? Ja. En dat merken. Ja. Ja. Die mag ik wel merken nemen vanzelf, hè? Maar dit gaat nergens over. Dus, Nee, dat is maar wel- ik ga hem bij de Jumbo lezen in. Ja, we hebben verschillende Jumbo's, Ja. Albert Heijns, de Co-op hebben. Oké, ja. Ja. En nou, een paar speciaalzaakjes. En markthandelaren. Ja. Die verkeer je toch een merken in de Jouwert bijvoorbeeld. Ook, oh, ek. Ja, Ja. de Jouwert is een heel goed plak voor u. Ja? Maar ze gaan ook van uw kolom van de veenkaart hier naar Greens. Ja. Dus daar leidt het ek. En een paar lietse plakjes in Greens Longen. Maar de hoofdmoot en de beste verkoop is toch in Friesland. Want Ja. van de oudside is het een Fries product. Ja, dat moet ik zeggen, ja. Want wordt het überhaupt in Hallongen... Nee, ze kennen het ook Nee, in hè? Zeeland. Oké, oh. Zeeland en Friesland. En is dan hetzelfde product? Het is hetzelfde product. En Oké. het is ook van oudside het Friese melkskiep. Ja. En dat is hetzelfde als het Zeeuwse melkschaap. Oké. Dat is één stamboom. Alleen hier is het Friese melkskiep en daar het Zeeuwse. Maar dat is wel één ras en dat is één stamboom. En dat prilt ook hetzelfde? De melk is dan hetzelfde, ja. Oké, oh. Maar Dus- de hoofdmoot is toch hier in Friesland. Ja. De Nou, moet- beliet daar. Ja, nou ik wel, voor jezelf. Ja, we wijnen in de goede hoeken. hè? Ja. Moet ook het er wel, ja. Ja. Nou, door dus het echte Jeremy die vrouw, hè? Ja. Deborah, die kennen we ondertussen ook. Nou, net op Die vlog komt nog. eraan, denk ik, bij. Die komt aan, Als snack. het omgekeerd. Oké, altijd Ja. omgekeerd. Oh, super, ja. Ja. Nou, dan wordt het spannend. Ja, Nou, ik zal die jas even nu doen en dan wel last, denk ik. Hè? aangeven, Ja. ja. Nou, helemaal goed. Ik weet nog dat ze de vorige keer zei dus van, als je komt, ik moet om 6 uur of zo, dan zet ik een schakelaar om. Zei je het precies toen, Ja, no? dan begint het pasteureren al. Oké, ja, dus dan ben je er echt wel betiet met warmer al. Met een beetje bij. Ja, ja. Dus Oké. dat proces van opwarming van molken, dat hangt vanaf hoeveel molkers erin had. Maar dat wordt natuurlijk gemiddeld 50 minuten tot uren. Dan wordt het 24 minuten op een bepaalde temperatuur van 66 graden blijven. Dan is alles eer, dan wordt het weer weer omgewaaien. Nou, ondertussen zet ik alle bakjes klaar, ontsmet ik alles. Ja. Dus dan ben ik hier wel mee bezig. Maar het is meer de tijd die het nodig gaat dat die molk gepasteuriseerd is. Ja, ja. En dan haast het, nou ja, het stremmen is echt 40 minuten, dat is altijd 40 minuten. Maar je lichtspritsen mogen of met een grote hoeveelheid mogen, dat is gewoon de stremtijd. Ja. Dus die tijd is sowieso kwijt. Ja. En dat wij waarom gewollen, dat je no vrij hut, want groenwetter is lekker koud. Oh, zo, ja, ja. Als het simmer warmer wordt, dan wil ik het wel waarom bij ijswetter uit de koeltank. Ja, oké. Daar heb ik een speciaal koeltankje voor. Ja. Nou ja, zo.
Nou, leuk man. Maar we beginnen nou nog net, begreep ik aas. Ja. Oh, we gaan even tijd. We gaan even tijd. Ja, nou, keurig. We wachten even. Ja, dat begreep ik. Sowieso. Maar wie gaat ook de volgende hier, dus... Oh ja, zo'n 40. Ja, ze ben net al lezen. Nee, ik ga zelf terrein 40. Nou, dat past ook niet. Ik heb je morgen opslagen. Ja. Nou, ik geef mijn ding even wat. Ja, doe maar even. Ik kom zo bij die. En dit mag maar even zien wat los. Ja. Ja, ze zijn groot genoeg. Nou, dan wordt er zelf steeds knapper op. Ja, dat gewoon. Ja. Hoe maar nergens rondkomen. Nee, ik kom nergens om. Ja, hè? Ik kom nergens om, beloofd. Goed zo. Het is echt wel makkelijk dat er even niks zijn wordt, want ik moet alles ook ondertitelen in. In het Nederlands, dus dit is ook wel even handig. Hey Dirk-Jan, de meesten die weten dat net, maar dan ben ik gewoon een timmerman. Hè? Ik moet even gewoon. Ja, Eigenlijk is dit, eigenlijk ben ik helemaal. eigenlijk timmerman, ja. Ik praat hier maar vooral. Ja. En dan is nou een zin hoe Steve wat het ziet. Ja, dan is, ben hè? ik in de strand en dan begin ik te snijden en dan verneem ik met het mes hoe bot de strand is. Nou, dat vind ik het super. Dus dat is goed begin. Dit is precies goed, oké. Precies Ja. goed. En dit is gewoon een kwestie van ervaring natuurlijk. Dat is heel vaak warm. Dan wist want van leek is het iedere keer dezelfde pap. Ja. Maar ik viel dan en ik shirt dan dat het knap strand is. En dat is heel vaak warm. Ja. Het is net moeilijk, maar dat is gewoon ervaren. En dan zei dus me correct boeten de kamer om dat die man die dit altijd, Ja. wie de cheese maakt, toch? Hè? Die man die cheese maakt, daar had ik van geleerd. Ja. En hij die vroeger hier zelf skiën. Dan moet hem ook oorhellen, dan heb ik geen vee meer. Maar met hij die wie dan de boer en die maakt of die vee en die de cheesehandel. Dus men die maakt al wat biscuits. Ja. Zo, de tweede baas in het Rijk. Echte baas. Goedemorgen. Zo, goedemorgen. Goedemorgen, Benno. Hallo. Hallo. Wat gezellig. Ja, bij jou doet het in het Nederlands, hè? Ja, klopt, inderdaad. Ja. Ja. Nou, we hebben al even, de kop is eraf, zoals ze dan altijd zeggen. En het begin is het, dus ja, met testen hoe stijf de kaas is. Of, hè? Ja, klopt. Dus Ja. allemaal details. Dus ik heb al het een en ander meegekregen. Jij doet onder andere de bezorging, hè? Dus ik heb jouw route net ook een beetje gehoord. En dat is toch oké. best wel een... Ja, het dat is moet best even lang. terrein, ja. Ja, Ja. klopt. Ja. Maar alles gaat op bestelling en echt per aantal. En ik heb ook begrepen dat je zelfs de bestellingen opvraagt eigenlijk als het ware. Ja, hè? klopt. Dus er Weet zit- je ouderwets nog? Want voor sommige klanten dan bel ik nog. En Ja. vooral de supermarkten, waar natuurlijk heel veel mensen werken, dan is het best om gewoon telefonisch te bereiken. Ja, En maar bijvoorbeeld de markthandelaren, daar app ik mee. Ja. Dat is wel makkelijk. Hè? Dus Maar- ik app gewoon nu, bijvoorbeeld om 8:30. En als ze straks koffie gaan drinken, dan hebben ze vaak al gereageerd en Ja. dan kan ik alvast noteren. ja, precies. Ja, op die manier heb je natuurlijk wel zo min mogelijk afval. Hè? Of afval, maar in ieder geval, je produceert niet te veel. Ja, En dat is natuurlijk wel... dat is wel het mooi, idee, hè? ja. Ja, we hebben echt een hekel aan weggooien vanaf het begin. Dus we doen echt zo precies mogelijk maken. Dat is het voordeel dat wij 2 keer op een dag maken. Ja, Dan moet ik dus om 12 uur moet ik alle bestellingen binnen hebben, zodat ik kan weten hoeveel melk hij moet pompen en dan, ja, dan weet hij precies wat hij moet maken. ja. Ja. Nou, teamwork allemaal. Ja, zeker. Ja, Nou, we gaan verder, denk ik. Hè? ja zeker. Heb jij ook toevallig maat 47? Nee, Oh. Nou, ik ook niet. zo groot hè? Ja. Nee, ik heb maar 44. Wat één wil gaan. Ja,
Oh. Ik heb hem bekomen. En dan gaan we los. Ja, daar had ze de stuggies als field, de stiefiet en dat... Ja, ik ga de bron gesnijd. Ja. Dus het is nu in de juiste substantie. Nou, dan heb ik nog 10 minuten staan. En dan beginnen we de verwerking in de bakjes. Nou. Pauze. Even wachten. Ja, pauze inderdaad. Ja, even pauze. Ja. Deborah, jij gaat dus straks helpen met de kaas in de bakjes. Ja, klopt. Ja. Inderdaad. Oké, ja. Ja. En dan assisteer ik Dirk Kelder in. Hij Ja. doet de frommel erin en dan moet ik het een beetje zo recht scheppen. Ja. En hygiëne is heel belangrijk Dus, erbij. ja, Ja. ja, klopt. Heel goed naam. Hele schoon eindjes hier. Ja. Ja, zeker. Ja. Omdat ik semi-bouwvakker ben, doe ik altijd wel handskontjes in het cheese. Ja. Dat ik vaak, nou ja, al wat keerresten of wat wondjes ga. Dus dan zullen we dat dan ook voor de extra hygiëne. Ja. Zo is, krijg je eerst maar dat meesterhand in. En dan skift het als het Ja, ware. precies, ja, ik zie het. Ja. Ja. Het is hier de waai skift van de cheese. Of sky. En wat wie dat? Dat het wat van de... De waai, Ja. de pot die hoeveel, die scheidt hem nog, die skift bij Ja. de cheese nog. Oké, ja. Oh. Oh. Nu begrijp ik ook waarom je dat erin doet. Het is een soort Ja. filter natuurlijk. Klopt. Ja. We houden er altijd een beetje bij om eventueel wat extra vocht aan te brengen aan de kaas als het nodig is. Hè. Dus dan houden we altijd wat bij de hand. Ja, daar komen de mofjes aan. Moskerzongen. Dan moeten we om de 6 weken moeten we een kaasje naar Europol sturen, dat is het laboratorium. Hè, wat nou ja, constateert dat je zeg maar staphylococcus of andere soort bacteriën. Oké. Dus dat moeten wij ook van doen. Ja. Ja. En 1 keer in het jaar krijgen we controle ook van de COKZ. Dat is dan een landelijke controle en hygiënecontrole. Daar wordt alles dus bekeken. Dan komen ze hier op locatie. Ja, Ja. klopt. En dan normale papieren kijken, hè, de uitslagen van het laboratorium. En nou ja, van het verkoop van de melk, de temperaturen van pasteurisatie en de temperatuur van de tank, als alles nog klopt. Ja. Alles wordt gecontroleerd. Goeie zaak op Ja, zich. zeker. Ja. Nou, Het grote werk begint. mag je eronder? Ik heb wat ervaring aan dat de substantie precies hoe het is.
Dan zal dit vol dingen, dat je staat, dan kijk het buik wel. Want de bien is precies op de weg te krijgen van 500 gram. Ja. Ja, want we willen net een mens hebben, zie je. Hoe is het net? Maar ik heb het vol, hè, in het bakje. Ja. Kijk, ik merk wel dat wij een beetje door moeten gaan in verband met het vat. Ja. De bomen wordt op een gegeven moment verliest hij het vat. En je merkt meteen aan de kaas is het Ja, hè? opgeschieten. Ja, want je wil natuurlijk ook wel wat meer vat hebben. Hè. Dat lijkt me wat snel. Ja, je kunt niet halverwege pauze van houden, het moet in één keer door. Ja. Echt door. Ja. En dan in de bak nog aan snack leeg, dat kan. Hier is haast leeg. Oké. Gewoon maar. Ja, want dat is allemaal met me. Beetje. Hij kost het zo, ja. Ja. Oh ja, potverdikke, ja. Maar ik ga er ook nog een beetje intensief vullen. Dus Ja. ik ben nog wat nemen. Dan probeer ik zo hier precies 200 gram te maken. Ja. In ieder geval net minder dan de andere druk gewoon. Haat met de haat. Maar net wat even naar. En dat dorst ik op een soort gevoel of zo? Ja, dat is echt een beetje Ja. een gevoel. Heel vaak man, en dan is het precies niet vier op het dekst zit erin drukken maar Ja. Ja. Ik zit net automatiseren, omdat het allemaal heel vaak verschillend is. Als de skiboren iets moet rijden, dan zit er minder vet eiwit in en dan zak je ze meer in. Dus ik ga nog eens kunnen uitvinden dat ik precies zo volgen dat ze zo brullen. Ik mag altijd naar mijn beetje vol en op gewicht brengen. Nou, Je moet eerst stellen hoeveel we hebben gemaakt.
Nou, helemaal super. Dus een super productieve dag. Ja, deze houden we maar weg. Meer dan dat verwacht is, toch? Ja, ik heb hier wat minder verwacht, dus we gaan een productieve sessie doen. Ja, Ja. nou, helemaal goed. Goeiemorgen. Nou, Theo meteen op de camera. Ja, we komen op film. Ja. We hadden niet gekookt. Nee. Heb ik eigen plak? Zitten, ja nee. Ik snoemen. Kost ik koffie houden. Ja, wel lekker. Maar morgen? Nee, ik ga er niks in. Nou, dat is lekker handig. Ja. Maar Deborah, dan heb ik even de tijd, want we doen het nu in het Nederlands. En dat heeft natuurlijk een reden, hè? Ja. Ik zet mezelf er even bij. En ik had dat van Gert-Jan al, van Dirk-Jan had ik dat al gehoord. Maar jij komt eigenlijk oorspronkelijk niet uit Nederland. Nee, klopt. Want? Ik ben in Brazilië geboren en getogen. En ik was 22 jaar toen ik naar Nederland kwam. Oké. Ja. Mijn vader is dus ook een Nederlander. Hij is hier geboren. Maar ze zijn in 1960 naar Brazilië geëmigreerd. Nou, en dus hij heeft hier nog wel ooms en tantes en neven en nichten. En nou ja, toen ben ik naar Brazilië gegaan op vakantie. In kerst van 2007. En in die tijd was Dirk-Jan aan het rondtrekken met zijn beste vriend door Zuid-Amerika. En Dirk-Jan heeft ook een tante in Brazilië, dat is ook heel Nou, toevallig. goed toevallig, ja. Ja, en die tante heeft een dochter. Die was destijds een van mijn beste vriendinnen. Dankjewel. En ik had afgesproken dat ik dan kerst bij mijn familie zou vieren en oud en nieuw bij hun. En hun hadden al een beetje een plannetje bedacht, hè, van, oh ja, Dirk-Jan en Deborah, misschien kunnen we die aan elkaar koppelen. Oh, maar het is min of meer voor jullie geregeld. Ja, Ja. we zijn gekoppeld. Ja, ja, ja. Een soort ouderwetse dating site. Ja, ja, ja. Ja, dat bestond toen ook al. Ja. Nou, geweldig eigenlijk, Ja. hè? Mooi verhaal. Ja. Mooi verhaal, hè? Ja, Dus dat heel is het. spannend. Braziliaans kaasmeisje. Ja, ja, inderdaad, ja. Ja. Maar, Hoe zou je in Brazilië skippertjes noemen dan? queijo de ovelha. Oké, dat is gewoon een woord voor, hè? Ja, ja, ja. Alleen het is, queijo is kaas en ovelha is schaap. Oké. Om te gaan maken. Ja. En jij gaat je bestellingen nu... Ja, ik krijg er een aantal via de app. Ik heb nog een voicemail, die moet ik nog beluisteren. En de rest bel ik allemaal als we klaar zijn met de kaas maken. Nou, dan is het nu eerst tijd voor koffie. Tijd voor koffie. Nou, gaan we doen. Ja. Hier komen de kaarsjes in, voordat ze in de auto komen. En hier passen er 55 in, hier 45 in. En dit is de grootste, die past er 60 in. En morgen ga je op pad, dan ga je ze Ja. uitstudelen. Ja. Oké, ja. Ja. Kijk, als ze klaar zijn straks, dan breng ik jou van hier in. Dit is Oh ja. de koelcel. En dan komen ze in die zwarte kratten. En dan gaan ze... Daar mogen ze een nacht in verblijven. Ja. Ja. Dan zijn ze mooi op temperatuur voordat ze vervoerd worden. Ja. Nou, wij komen krijgen we weer rond van de koffie, maar Dirk-Jan die is alweer bezig vanzelf, dus... Hier zit de verpakking, hè, dakjes en de deksel. Maar ze krijgen het listje, jongen. En daar zit dus, de bestelling is iets meer dan dat Van der Mol produceert als Dirk-Jan. Ja, klopt. Dus dan mag ze met die weer... Ik word sowieso een beetje weer in mijn bak, maar dan wordt het minder dan van morgen. Ja. Dat jij precies de meisje voor de vraag is. En dit zijn natuurlijk de bekende dekseltjes die ik heel goed ken. Dat binnen denk ik niet zijn. De dekseltjes, ja. Herkenbaar.
Want ze zijn ook nog heel vers. Hè? Zou ze nou in principe al eten kennen? Het zou goed kennen, maar dan mag ze eigenlijk eerst koolje. Ja, Ze zijn ook nog zuur, nog wel een beetje warm. te warm. Ja. Ja, dus we gaan even voor in de koelcel drukt. En dan dus we hebben ook kolen. Nou, en dan is het eigenlijk is het voor ieder een beetje. Ja. Ja. Vers het kind, hè, Benno? Nee. En zie je, hij gaat ze allemaal wegen. Ja. Ja, super. Ja, als het Ja. goed er ooit. Ja, 2 gram te zwier. Nou, wat is 2 gram? Ja, nee, dat is beter als... Een bakje is 10, dat 210 werden. Ja. Ben ik tevreden. Nou, en die vrouw zei al dat er een hele goede haan in is, dus vingerspitsengevoel. Ja, dat is gewoon als het de tools makken als in hier, dan Ja. wijst het vanzelf. Maar jij moet ook wel een beetje een zachte hand hebben, want dat knijp je ook zomaar. Ja. Dus dat is ook een beetje met gevoel kwetsbaar. allemaal. Ja, Ja. dat klopt. Niet te veel knijpen. Nee, Probeer om in het bakje te doen ook. Hè? in plaats van ernaast. Ja, klopt. Ja, en je wil ook niet allemaal Nee. stukjes kaas in het bakje, zo hier in het bakje. Hè? Je wil gewoon dat het lekker schoon eruit ziet. Ja, En ik controleer ook altijd even. Als een pluisjes of ook dit is weer een stukje ervaring natuurlijk. ja, Ja. klopt. Nou, de laatste handeling hier, dus de datum komt erop, dat wordt in een bakje dier en dan kiezen ze de kwolling in, dat heb ik correct verteld. Nou, die kwolling hadden ze correct zien, hè. Dus daar komt er nu in te staan en dan kiezen we uitzoeken morgen. Nou, dan laat ik je hem laatste werkzaamheden even doen. Ja, weg ben je. En dan zullen we maar weer bij Opaat. Hè? Want Ja. Opaat staat hier dus kanaal. Dus, maar ik zal je een berichtje sturen zodra het online staat. Hè? En dan, Ja. Nou, leuk dat je er was. ja, ik trek mijn gewone schoenen weer aan. Hè? Die lopen toch net iets beter. Deze massa wil ik even meenemen, hè? Oh, super. Ja. Nou, hij is nog een beetje goed, maar ik denk dat er misschien niet onderloop is. Even in de kolling en Ja. dan is het heel lekker nog weer. Gaan we doen. Nou, Jim, bedankt dat ik hier even filmen mocht. Ja, geen dank. En nou ja, we zien hoor. Ik ben natuurlijk ook kunde van wat nou inmiddels. Hè, maar Ja. maar ik klinkt dus ja, een groot succes met je bedrijf. En we zullen zien wat het doet. Ja? Zo. Nou, hey, Dankjewel, hè. tot ziens. Tot ziens. Hey, doei. Nou, we gaan weer voort. Skip het, zie je mij. Ondertussen is het droeg. En het is in de koeling. Dus we gaan weer op naar Nijtjerk. En dan zullen we hem de volgende keer weer. En waar weet, we hebben daar weer op paard. Vers hoor. En weer hinnen. Zullen we dan wel. Laters. We gaan op pad. Nou, dan ben je wel weg. En je lijkt wat voor me. Dus zullen we het even omsnijden, ligt het mij. Even zien dat er een goed mak is. Goedkeur. Nou, dan sluiten we toch echt deze vlog af. Bedankt voor het zien maar weer. En doe even een toemke. Later. Knaus. Wat is het mooi dat je met allen je met joggen. We hebben alles in de kastjes en nu fietst je achterop. De tank die zit vol diesel, dus de gas die kind erop. Een keer op paard, maar is knaus. Wat is het mooi dat je met allen